Zo. Oké. We zijn een ruim een uur verder. En 3, 4, 5 runs. 5 runs in een uurtje. En Loopt lekker. Loopt lekker. Een hele vage aanbeet, een klap op de hengel, daarna stil. Liep wat op, zakte wat. Raal hem binnen, niks. Beetje troep erop. Het beeld een beetje vertellen zo. Ja. En daarna één volle run. Vis vrij dicht tegen de obstakels aan. De hengels staan ook nou 3 meter naast me. Maar alsnog was ik te laat. We hebben niet van iedere vis video-opnames gemaakt. Camera leeg, ja, telefoon mee, ik ken het wel. En dan gaat het niet zo als dat je wil. Maar goed. Ik weet eigenlijk wel zeker dat we nog een paar runs gaan krijgen. Dus de GoPro staat aan. En ik denk dat die zometeen afgaat. Nog geen uur, 3 aanbeten. Eentje zit nog in de sling. Onder deze parel. Hoge bout, jongen. Wat een beest. Niet normaal. Een vis die hier nog nooit is uitgekomen, naar mijn weten. Zijn bek is ook echt punt en punt gaaf. Ik zal even de andere kant laten zien, jongens. Die is misschien nog wel mooier. Wauw. Wat een vis, wat een vis. Jullie kunnen bijna niet zien hoe breed die is, maar moet je eens kijken. Niet normaal. Wat een vis. Oh. Goed, we zijn weggestuurd door de beveiliging. We gaan zo met de achterhek zitten. Er wordt eigenlijk maar 1 hengel die we kunnen positioneren. We hebben de hele week gevoerd. Goed voer erop. Gaat helemaal los. Let maar op. En she's gone. Lekker man. Lekker pik. Jongen, jongen. Hebben we nog zo'n beauty in het net. Bizar. Deze heeft ook een rug gehad. Niet normaal. Oké. Okay. Goed. Oeh, kijk eens even. Daar komt nog een bakkie aan hoor. Hè. Heerlijk. We gaan hem gauw filmen en op de foto zetten. We zijn gewoon de uitzetters van een paar jaar geleden. Moet je kijken hoe knijtergroot die vissen zijn geworden. Goed, voor het snel vissen. Stoeltje, 1 bakje, met een schaartje, bollynaald, wat onderlijntjes, alle spulletjes die ik nodig heb, wat stoppertjes, camera, telefoon, sigaretjes en foompjes, meer is het niet. Twee simpele bankstikjes en snel die hengels erin. We gaan de GoPro's neerzetten. En hoop op een snelle aanbeet. Mooi. Schrijf lekker de boilies uit. Dit is de tweede al binnen 10 minuten. Zie jij eruit, Gop? Hij heeft zich goed volgevreten, de boilies. Het is te zien. Verdamme, ouwe. Nou, lekker man. Mooi.
Ah, die hele mat, moet je kijken hier. Mooi. Mag ik zwemmen? Tot naar de volgende. Perfect. Mooi. En je vis is weer een kooi. Goed. Kijken. Wat een mooie vis. Bizar. Helemaal vol. Machtig. En zo zie je maar. We zitten twee uurtjes te vissen nu. We hebben nog een uurtje. Goed voeren. Kies lekker de water uit waarvan je weet dat er vis zit. En dan kun je dus echt heel leuk resultaat boeken. Alright. Fotootje. Lekker zwemmen. Woe. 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 Het is echt helemaal. Even kijken. De hele kleding zit onder de kak, man, van die beesten. Is het niet normaal. Nou, lekker dan houden. Ben ik ook een keer onder gescheten. Die vent is gestoord, die hoort in het gekke. Yes? Alright, goed. Nou, hectische dag. Veel gebeurd. Aan bij de vlang op zich laten wachten. Maar eindelijk. Ik wou net zeggen, dat klinkt lekker. Nou, de tosti's zijn bijna klaar. Hengeltjes liggen erin. Ik dacht, ik heb zo'n wens.